Ik ben te gast bij Blink Dagbesteding. Die houden hier vandaag open dag. Ik ga een kijkje nemen. Jill, fijn dat je ons te woord wil staan hier vanmiddag. Jij spreekt nu namens Blink. Wat is Blink? Blink is een dagbesteding voor mensen met een verstandelijke beperking en of lichamelijke beperking. En wij bieden verschillende kleinschalige plekken aan in Os, Uden en Veghel. Oké, en we zitten nu hier in Herpen. Hoe lang zitten jullie hier? Wij zijn nu ruim een jaar hier. Hoeveel medewerkers heeft Blink ongeveer? Nou, we zijn een kleine organisatie ook. Wij hebben zo'n 15 begeleiders en chauffeurs en 8 verschillende locaties. Dat klinkt misschien al heel groot, maar omdat het juist kleinschalige plekken zijn, proberen we ook in de organisatie klein te blijven. De dagbesteding, dat betekent dat mensen thuis wonen? Of? Dat kan. De mensen kunnen thuis nog wonen, maar ze kunnen ook op een woongroep wonen. En dan kunnen ze bij ons de dagbestedingen afnemen. Hoeveel mensen besteden hier gemiddeld een dag? In totaal hebben wij Blink 50 blinkers, noemen wij ze graag. Cliënten die de dagbesteding afnemen. En op deze locatie in Herpen zijn zo'n 20 blinkers. En die komen iedere dag of komen die een paar dagen in de week of hoe werkt het? Ze kunnen hier iedere dag terecht, van maandag tot en met vrijdag. Er zijn een aantal blinkers die een aantal dagen maar komen, omdat we ook dus nog andere plekken hebben. Kunnen ze ook op die locatie werkzaam zijn. Dus dan kunnen ze een beetje een combinatie maken. Van welke leeftijdsgroep zitten blinkers hier? De blinkers zijn welkom vanaf 18 jaar. En dan kan het tot ze het leuk vinden. En er zijn mensen die ook nog in het arbeidsproces ingeschakeld worden op de een of andere manier? Of... Ja, de dagbesteding betekent dat er... In ons geval zinvolle dagbesteding wordt geboden, dat ze taakjes kunnen doen die bij ze passen. Een arbeidsmatig karakter kunnen hebben, maar dat betekent niet dat er een druk achter zit. Dus het kan zijn bijvoorbeeld, wij werken samen met Brabant Zorg die hiernaast zit in Herpen, het stekkie. Daar maken we bijvoorbeeld de soep voor. En de een die snijdt de groentes en de ander die helpt even mee proeven. En zo proberen we voor iedereen de juiste taak te vinden. Ja, en dat is op het gebied van voeding. Maar ik neem aan dat jullie nog meer dingen zien. We zijn al wat tegengekomen toen we hier naartoe liepen. Ja, zeker. Ja, je kunt bij ons terecht als je interesse hebt op sport. We zitten bij verschillende sportclubs in Os. We zitten ook bij Van der Landen in Veghel. Daar zijn we sinds kort gestart. Bij het ziekenhuis Bernhoven, op de kinderboerderij, bij de postbode. En dan deze locatie biedt eigenlijk van alles op één plek. Kun je ze, iemand die komt 's morgens 9 uur of 8 ja. uur? Of, Ze komen vanaf 9 uur komen ze binnengedruppeld. Mm-hmm. Wij doen zelf het vervoer grotendeels. Dat betekent dat we ook een kort lijntje met de thuissituatie kunnen houden. Mm-hmm. Dan wordt er even gekeken wie welke taak zou graag willen doen. Dan gaan ze eigenlijk al meteen om 9:30 aan de slag. Nou, hebben ze verschillende pauzes tussendoor. Probeer het een beetje af te wisselen, een taakje en weer pauze. En dan om 9:30 sluiten we de dag met z'n allen af met een blinkmomentje. Om te kijken wat goed is gegaan, wat anders zou kunnen. En dan gaan we met z'n allen weer naar huis. Ja. Werken jullie met professionele krachten, neem ik aan? Ook met vrijwilligers? Jazeker, ja. We hebben een combi van hbo'ers, mbo'ers. Maar ook gewoon inderdaad mensen die echt interesse hebben om iets te doen voor deze doelgroep. Dus die hebben niet specifiek een zorgopleiding, maar die hebben iets gemeen en die willen de maatschappelijk belang ondersteunen daarin. Ja, en die doen dat dan op vrijwillige basis? Ja, ze krijgen een vrijwilligersvergoeding. Okay. En er zijn ook plekken voor stagiaires bijvoorbeeld, werkleerplekken. Dat is allemaal mogelijk bij ons. Wat zijn bijvoorbeeld taakjes? Je hebt over het eten al een beetje gehad, maar wat kan een taak zijn? Naast wat horeca-achtige taken hebben we ook wat productiematige taken. We maken speelgoed schoon, bijvoorbeeld voor peuterspeelzalen. We proberen ook samen met het kinderdagverblijf hier uit Herpen leuke activiteiten te doen. Daarnaast hebben we wat creatieve taken, wat schoonmaaktaakjes, facilitair.
En ja, dat zie je dus eigenlijk in heel veel andere locaties waar wij zitten, zie je diezelfde taakjes een beetje terug. En deze locatie is dan ook wel weer uniek omdat het een prachtig is gelegen. Er zijn heel veel dieren, heel veel landgoed om het zo maar te noemen, waar ook wat onderhoud aangepleegd mag worden door ons. Ja. En dat doen jullie dan zelf samen met blinkers? Ja, klopt. Ja. De begeleider is gekoppeld aan één of twee blinkers. Die gaat het taakje uitvoeren en samen zorgen voor een zinvolle dagbesteding. Ja. Mensen die hier komen, hoe wordt dat gefinancierd? Hoe kan jullie organisatie bestaan? Ja, wij krijgen uiteraard subsidie van de overheid. Mensen kunnen bij ons terecht vanuit Zorg in Natura of persoonsgebonden budget. En daarmee kopen ze eigenlijk de dagbesteding, oftewel de begeleiding in, om bij Blink te kunnen werken. Ja. Ja, jullie hebben een contract met de zorgverzekeraar, dus VGZ bijvoorbeeld. En bij het persoonsgebonden budget is het ook zo dat de sociale verzekeringsbank er dan tussen zit. Ja. Nu zijn mensen waarschijnlijk heel lang hier, denk ik? Of... Ja, wij bestaan nu 7 jaar. En in die 7 jaar zijn we behoorlijk gegroeid. Gelukkig mooi in kleine stapjes. Maar mensen kunnen hier, sommigen zijn al 60 en sommigen zijn nog maar 18. Dus die match is er gelukkig om samen hier leuke dingen te doen. Ja. Stel, er zijn mensen die zeggen van, nou, dat lijkt me wel iets voor mij. Zoek je nog vrijwilligers? Ja, altijd. Ja. En ook bij vrijwilligers kijken we heel erg van wat past bij jou. Hè? Als je het niet leuk vindt om die soep te maken, dan gaan we dat niet aan jou vragen. Maar vind je het wel leuk om iets creatiefs te doen of om te gaan wandelen met iemand, dan kan dat zeker. Ja, graag. Nu is hier vandaag een open dag. Wat is hier allemaal te doen vandaag? Nou, we hebben een springkussen, zoals jullie wellicht gezien hebben. Er is wat ranja en popcorn te kopen, maar ook onze eigen producten. We hebben met onze blinkers wat producten gemaakt en die zijn we nu aan het verkopen. Met dat geld willen we graag nieuwe materialen aanschaffen. We hebben laatst bijvoorbeeld een schommel aangeschaft. En zo zijn er nog wat meer buitenwensjes. Ja. En alle locaties van Blink die presenteren zich met het thema Een dag bij Blink. Die dingen die jullie gemaakt hebben, zijn die normaal ook te koop of alleen vandaag? Nou, we zijn nu een pilot mee gestart om te kijken of dat een beetje loopt, of dat leuk is. En zeker als dat loopt, dan gaan we dat vaker doen. Ja. Okay. Mensen zijn hier normaal gesproken niet welkom, neem ik aan, buitenstaanders. Ja, we hebben inderdaad wel een hek om het terrein heen zetten. En het is voor onze blinkers wel rustiger wanneer iemand interesse heeft om op afspraak langs te komen. Ja. Ook dat geldt hetzelfde voor nieuwe mensen die hier willen komen, denk ik. Of heb je een wachtlijst misschien? Nee, een aantal dagen hebben inderdaad een wachtlijst. De woensdag en de vrijdag zijn zeker nog beschikbaar. En het verschilt een beetje per locatie, maar we kunnen altijd meedenken in wat er mogelijk is binnen Blink. Okay. Nou, heel veel succes vanmiddag. Wij gaan een kijkje nemen en misschien tot ziens. Dankjewel, heel fijne dag. Dank je. Nou Frank, we zijn hier vandaag op de open dag. Kan jij vertellen wat jij doet bij Blink? Ik werk 2 dagen in de week bij Blink. Op de locatie de postbode in Oost op de Anglerweg. En dan moet ik zowel post inpakken als post sorteren. En werk ook mee met opruimen van kratje, het poetsen en het vegen. En netjes bijhouden van de locatie. Nou, zo te horen heel veel afwisseling. Klopt dat? Ja, dat klopt zeker. Ja. En vind je het ook leuk om te doen? Jawel. Hoeveel jaar werk je eigenlijk al bij Blink? Een jaartje of 2, 3, denk ik. Ja, dat zou wel kunnen, ja. En vandaag, hoe ziet er vandaag voor jou uit? Welke rol heb je vandaag? Ik sta achter de kraam. En wat laat je zien achter de kraam? Wat wij doen bij de postbode. Inderdaad. Hoe vind je het vandaag? Wel leuk. Oh. Dankjewel voor jouw tijd. Alsjeblieft. Klaas, jij kunt ons iets vertellen over wat de blinkers hier doen... buiten op het gebied van groen. Ja, ja, welkom op Tuingroep Klaver. Wij zijn de groene vingers van Blink. En wij proberen op een leuke manier hier onze moestuin vorm te geven. En dat doen wij door te kijken wat kunnen we gebruiken van groentes. Wat is leuk. En daar gaan we mee aan de slag. We hebben bijvoorbeeld pompoenen gezaaid. Achter mij waar de gele bloemen uitkomen. Halloween pompoenen, dus mooie grote pompoenen, kunnen we in de herfst uitsnijden voor leuke
leuke gadgets met Halloween. Courgettes hebben we voor de soep. Worteltjes. Worteltjes kunnen we in de winter misschien een keer wortelstamp van maken. Prijver in de soep. Aardappelen hebben we gepoot. Natuurlijk om lekker frietjes te maken een keer. En zo hebben we eigenlijk voor alle groenten wel een bestemming om iets mee te doen en om mee aan de slag te gaan. Leuk. En dan begeleid jij de blinkers. Wat doen hun dan? Nou, ik laat de blinkers zoveel mogelijk zelf hun werk doen. En dat gaat van zaden, onkruid bieden tot oogsten, sproeien en al datgeen wat erbij hoort. Ja. En voor de dieren is weer iemand anders verantwoordelijk? Nee, doet de tuin-buitengroep. Mm-hmm. En wij voeren hier de dieren voor de terreineigenaar. Ja, okay. En daar hebben we goed contact met elkaar. We stemmen af wat vind je fijn, wat lukt er. Nou, struisvogels hebben ze hier. Het ging een beetje lastig om daarbij naar binnen te gaan. Maar gelukkig heeft de eigenaar een mooie goot gemaakt waar wij het voer in kunnen strooien. En de dieren fijn kunnen eten en wij ons werk kunnen doen. Ja. En betekent ook dat de verzorging verder nog of echt alleen het eten geven? Ja, we zijn hier sinds april aan de gang. Dus we moeten kijken hoe ver dat we nog kunnen uitgroeien. Ja. We gaan stapje voor stapje kijken wat we kunnen betekenen voor elkaar. En we proberen zo de win-win situatie voor elkaar op te zoeken. Ja. Nou, heel erg leuk. Ja. Dankjewel. Jij ook bedankt. Fijne dag. Zelfde. Hoi hoi. Nou, Wilma, jij woont in Herpen en jij werkt hier. Ja. Ja. Wat doe je hier de hele dag? Ik ben op maandag, dinsdag, donderdag en vrijdag ben ik hier. Mm-hmm. Want de woensdag heb ik eigenlijk mijn vrije dag, omdat ik naar de 52 ga lopen. Okay. En ik heb hier dus twee functies. 'S morgens ben ik hier bij Bleek. En van 's middags 2 uur af zet ik de koffie, de thee, de bouillon, het brood, de jam. Voor Brabant zorg klaar. Okay, nou, zelfstandig. Dat is een hele taak toch? Hele dagen, ja. Ja, dat is morgens 9:30 tot 4:15 ben ik hier aanwezig. Okay, en iedere dag? Nee, woensdag zat je vrij, hè? Ja, ja, en op alle dagen op de andere dagen ben ik gewoon de hele dag hier aan het werken en aan het doen. En, Vind je het gezellig hier? Ja. Oh, ja. Hartstikke leuk. Wat doe je vandaag hier? Er is open dag vandaag. Wat doe je hier? Ik ben vandaag degene die over het leuke dingenpotje gaat van ons. Om het geld te beuren. En wat willen jullie voor leuke dingen kopen? Weet je dat? Ja, we willen dat als we het zo wijd bij elkaar kunnen krijgen, dat we met z'n allen een dagje uit kunnen. Oh ja, dat is wel heel gezellig toch? Ja, daar heb ik dus ook wel zin in. Ja, waar zou je naartoe willen? Nou, er zijn er hier een heleboel die graag nog een keer naar de Efteling terug willen. Ja, dat snap ik. Dat is altijd leuk, hè? Voor alle leeftijden. Ja, en een collega van ons, een hele goede collega van ons, die kan het helaas vandaag niet bijzitten. Okay. Raymond Hendricks, want die heeft corona. Oh ja, dat is heel vervelend. Die moet 5 dagen binnen blijven en dat vind ik voor dat jong heel erg, want die heeft het mee georganiseerd en nou is hij er zelf niet bij. Dat is wel heel jammer. Maar ja, jij bent er wel, dat is ook wel belangrijk, toch? Ja, ik ben er gelukkig toch? Wel en ik ben zelf in de tussentijd ook weer verhuisd naar Os. Okay. Nou, fijn dat je ons even iets hebt willen vertellen over wat je hier doet vandaag. Ja, daarom. Veel plezier nog vanmiddag. Omroep Walmer, ik wens alle kijkers van Omroep Walmer veel kijkplezier en hopen dat ze er veel op terug kunnen kijken.